Dit is mijn boot. Mijn lust en mijn leven. Mijn hobby. CQ obsessie. Dagen op een boot. Nauwelijks tijd om thuis te komen verdienen. En altijd bezig met dat ding. Als je thuis komt, dan doe je weer achter internet en dan moet er weer wat van worden. Onderdeel of motors of goedkope verven natuurlijk, want ja, we werken bij een baas en het gaat niks over. Draaien band die altijd honger heeft. En de vrouw die moet wel eens te shoppen, dus ja, dan word je zo goedkoop mogelijk. Dus dan ga je eventjes op het World Wide Web en probeer je wat te vinden. Dus eigenlijk ben ik altijd met de boot bezig en op werk ben ik eigenlijk altijd met de boot bezig. Baas die shit dat ik natuurlijk, het zal er net zo mooi vinden, maar doe maar. Dit is mijn afdeling, ja. Ik ga het helemaal inrichten. Wat oud spul er wat in. Heb ik thuis al hier. En dan sneupen we wat in oude winkeltjes, in rommelmerken. En nou ja, zo skarrelen hier de boel iets bij elkaar. Dus je houden van het ouderwetse? Ja. Ja, Ben vindt het niks, hè? Nee, Ben vindt niks. Nee, oude troep staat er altijd. De zoon die vaart op een schip van 2 jaar oud. Die had in huis op schuilen zitten, op een zeevaartschip, op een zeevaartschalen. Nee, die moet er niet van heel jaar de rat benden. Wat ben je er maar, dan 3 voet. Ja, nee, Ja, we dat doen we waren er wel van, hè? Ja, dat we niet. Ik moest nog hier naar de televisie kijken van de Ben, want de oren die stond in de fik. Die begon te stonken en de Rikkie. Die kwam ik in de 50 reëren, maar ja, dat mocht niet meer, want er moest een verlaatscreen. Zoiets. En er moest een, weet je niet? Ik weet het niet. Zo'n naaie antenne op. Digitale. Digitale, want ja, dat moest natuurlijk al weer op pensioen natuurlijk. Ja. Ja. Maar hij is elke jongen op die boot verzet. Ja, altijd. Als er tussen komt, een bakje. Ik ga eerst even naar de boot zaten. Ja. Ja, en dan hebben we dit nog. Ik zit nog even naar de boot. En wanneer zul je hem dan weer op? Nou. Wat is hij nog altijd op de boot? Nee, maar ja. Nee. Valt mooi. Maar ja, dat is bij dus hobby, nou, dus dan. Ja. Nee. Nou ja, beter zo dan een andere hobby, nou. Ja. Gezonde hobby. Ja, je bent bezig. Ja. Obsessie. Obsessie, ja, daar heet Soms. het weer. Ja, Soms. ja soms word ik een slag in. Dan kan de boot hartstikke wel veel. Ja, dan kan ik de stappen er wel uit lopen en dan maar een oudbarrel, want dan heb ik er geen nog er soms van. Maar ja, dan ben je een week of verder en dan denk je van, nou, ja, dan maar een proberen. En dan lukt het vaak ook wel. Ja, even een time-out. Ja. Oh, we hem dan ophalen uit. Dan maak je ook een beetje del bij je? Ja, soms. Maar daar loopt hij er niks van om, want hij gaat gewoon zijn eigen gang. Ik zie soms wel eens dingen, dan denk ik van, oh. Ik ben er even net lang. Als je ook even naar boven en dan denk ik, zo er dan wel als slag komen, maar het valt mooi. Goeie. Goeiedag. Wat ben je aan dan? Nou, ik ben lekker aan het fietsen. Fietsen. Ja. Fietsvakantietje. Ja, joh. En dan hebben we een sportdrankje erbij. Ja, tuurlijk. Er mag geen reclame gemaakt worden, toch? Ja, joh. Oké, dan was het toch leuk? Ja. Maar het is nog maar 10:30 's ochtends en u heeft al een pilsje. Ja, zo hoort het toch? Ja, wat dacht jij dan? Ja, jij lacht zelf. Ik bedoel, je staat toch op. Ik bedoel, een biertje, dat mag toch? Ik heb alweer 30 kilometer gefietst, dus er mag toch wel een biertje bij, hè? Ja, dat is ook zo. Ik krijg er dorst van. Ja. Mag ik jullie ook even fotograferen? Ja, tuurlijk. En hoe bevalt de vakantie? Nou, een beetje, hoe moet ik het zeggen? Een beetje veel wind, hè? Ja, precies. En gisteren was het echt regenweer en noem maar op. Dus ja, het staat erop. Oké. En bent u alleen op vakantie? Ja. En hoe bevalt dat? Nou ja, ik doe dat al jaren, joh, dus Ja? Ja, bevalt wel. Alleen op een fiets? Alleen op de fiets, ja. Maar ik heb ook gewoon een woonadres, dus dan rijd ik weer terug naar huis, rondje fietsen, doen. Ja. Ja, even een slokje. Ja, ga je gang. En dan met de haren in de wind? Ja.
Ja, zo zingen ze dat toch, Boudewijn de Groot. Nou ja, de fietser die kromgebogen tegen de wind, over zijn stuur, zichzelf een weg baant. Ja. En zo voelt u zich? Ja, nou ja, zo kun je het wel zeggen, ja. Hoe sterk is de eenzame fietser die kromgebogen over zijn stuur tegen de wind zichzelf een weg baant